Oké, zullen we wat proberen? Hey! Op de witte Waasselring staat een donkere bord. De kaas naar Afrodite omdat het licht daar schiet. De zonnebank niet die als ik dat tegenhield. Want als het donker wordt, dan staat van uren. En al die leuke kerels die met zaad zwiften, dan was het weer wakker en zit in de bus. Maar bel maar niet, want ik leg op mijn 10 weer op. En op de naam van de gassen zo uren. Het is zo gule, gule, gule en dan gul zwart meer. Door iedereen vergeten en iedereen alleen. Het is zo gule, gule, gule. Maar laat het spul zijn van op elke bereik. Dat is nu wel weer zitten, zie ja, zo gaat het best. Maar wel maar niet, want ik leg toch mijn 10 weer op. En als de van de gas is op uren. En een ander niet meer komen, dan krijgt zo'n geld bereik. Dat is nu wel weer zitten, zie ja, zo gaat het best. Maar wel maar niet, want ik leg toch mijn 10 weer op. En als de van de gas is op uren. Het is zo gule, gule, gule en dat mist op mij. En door de reis dan zeer nog steeds, als dan het verpesten is van gule, gule. De witte Waasel heen gaast, aan het donker wordt. De gaas naar Afrodite, omdat het licht daar schiet. Het is zonder van niet duur als ik dat tegenhield. En als ik de van de gas is van uren. Gule, gule, gule en dat mist op mij. En op de reis als zeer nog steeds, was toch het verpesten is van gule, gule. Dankjewel, Billy Wenton en de Murders, mijn dames en heren.